In Cambuur wil die goede serie wel terugzetten, maar de wedstrijd in FC Den Bosch. Dat is de nummer 4 van de Jupiler League en dus in principe net een makkelijke tegenstander. Maar de realiteit zou totaal oorzaken juster in het Cambuurstadion. Want de Ljouters dicteren benamen in het eerste jaar loeren met prachtig voetbal de wedstrijd. Dit is de eerste kans al na 30 seconden. Ozan Turk, maar hij stuit het op keeper Kevin Bezois. De ingooi dan van Vosselman wordt min verwerken in de verdediging. Bal komt bij Bob Schepers, maar hij had een trilke jongen om Daan van Dinter. En dus wordt deze goal terjocht elkaar troskiertje Jeroen Abink. Derde trilke van Schepers, van Dinter uit balans. Hij zit er mooi binnen, maar hij telt net. Maar er weer maar één ploeg die het onvallen en dat weer Cambuur. Jawel, maar een schot van Ozan Turk. Hij zit in de belangstelling van eredivisieclubs en voetballen juist een goede wedstrijd. Dat die Schepers ook trouwens, hier als het slangenmeest tussen 2 man terug. De voorzet komt bij Barto, die kennen net Raitsi en Turk komt er krek te let. En zo weer er een protte druk van de ouderkant op de defensie van FC Den Bosch. Zocht trainer Alfons Arts maar tevreden niet aan. Deze lange bal van Martijn van der Laan is prachtig. Komt op het borst van Martijn Barto en de spits scoort. Een prima doelpunt van Martijn Barto in de 23e minuut. Je scoort weer, Martijn. Lekker hè? Ja, dat is ook wel eens lekker inderdaad. Een belangrijk doelpunt dit keer, dus dat is ook wel eens fijn. En ja, gelukkig was het genoeg voor de 3 punten. Dat is een lange bal als ik me goed herinner en ja, ik neem hem aan op mijn borst en uit de draai schiet ik hem in de korte hoek. Dus ja, prima doelpunt. Een terjochte vastsprong dus van Cambuur op dat stuit. Den Bosch die haast niet. Maar hier, op slag van rest, is het Van Buren die de bal bij vlucht brengt en die kan inzitten. Een goede redding van Robert Teloeke. Meer werk kregen er eens net te dwan in de eerste helft. De eerste helft dat we gewoon vol druk zetten, alles vastzetten en hun tot de lange bal gingen dwingen. Ja, daardoor konden wij de tweede ballen winnen en van daaruit konden we gewoon voetballen. En ja, dat voelde ook in het veld dat we veel sterker waren. En ik denk dat we ook terecht op 1-0 voor kwamen. In volle sterker wie Cambuur. Ek in het tweede bedrijf werd de Ljouters gewoon onvallen bleven. Hier het schot van Bob Schepers, dat hier wel wat meer verdiend hadden kunnen. Geen probleem voor Bezois. Maar het jouwt maar aan dat er maar één ploeg aan het voetballen weer. En dat weer Cambuur. Hier een confrontatie tussen Martijn van der Laan en Paco van Moorsel. Van der Laan reageert wat irriteerd dat hij er beter net van kennen. Want hij krijgt de gele kaart van Moorsel trouwens. Maar voor Van der Laan betekent dat een schorsing voor de wedstrijd in Zwolle komende weken. En waar de blessure van Leon Hezen juist de oproen in de wedstrijd in Den Bosch. Hoe Cambuur wel eens het hele centrale verdedigingsduo missen kunnen. Deze poging is van Melvin de Leeuw. En kan krek net aanmaken worden terug Martijn Barto. En zo houdt de druk van de Ljouters aan. Hier gaat Van Dinter vreselijk in de fout. En dit maar een verzelswijze. De 2-0. Hij leidt op de scoop van Ozan Turk. Maar de chancy van Bezois zorgt ervoor dat er net meer als een corner van Oer bleef. En zo creëerde Cambuur kans na kans. De corner dan van Turk op de hollen van Van Boksel. En nu waren de latten van redding voor de Brabanders. En zo door Cambuur hem zelfs eens te kwart nog maar 1 keer te scoren. Maar dan weet je, hij kan ik altijd gewoon aan de andere kant vallen. De lange bal van Van Dinter komt uit bij Van Weert. Maar die valt hopeloos. En dus wint Cambuur. Terjochte maar 1-0 van Den Bosch. 30, 35 minuten speel je echt fantastisch. Je hebt volledige controle over de wedstrijd. Je creëert een aantal goede kansen. Je maakt een goede goal. Ja, dan ontbeert dat net een klein beetje geluk dat je de tweede niet maakt. Je wist dat hun na rust dat ze wat risico gingen nemen. En ja, dan moet je dat gewoon meedogenloos uitspelen. Zoals we eigenlijk tegen Volendam en Dordrecht ook hebben gedaan. We zijn er nog lang niet. Er is nog een lange weg te gaan. En dat moeten we niet vergeten. Volgende week wacht ons weer een hele zware pot.